Goedendag allemaal. Het is vandaag zondag 26 januari 2014. En als het zondag is, dan kun er van op aan dat er natuurlijk een hoop mensen naar de kerk gaan. Niet zoveel meer als vroeger, maar één ding weten we bijna zeker. Dat er vanavond weer misschien wel 3,5 tot 4 miljoen mensen al voor de televisie zitten te kijken. En naar Boer zoekt vrouw zitten te gluren. Want je zou kunnen zeggen, het is ook een soort gluurprogramma. Het blijft onverminderd scoren. En ja, we kunnen er niet omheen. Het is natuurlijk een van de best bekeken programma's die tegenwoordig op de televisie te zien zijn. Het is ook een klein beetje een verneuk programma, zou je kunnen zeggen. Hè? Want je weet van tevoren dat het allemaal gemanipuleerd is. En het lijkt net alsof die een boer alleen met die vrouw in de stal is. Maar vergeet niet dat daar dan achter een hele groep mensen staan met een camera en met belichting en met microfoons enzovoort enzovoort. Dus je wordt eigenlijk om de tuin geleid, gewoon besodemieterd, maar dat weet je van tevoren en je wil het gerne zien. De kijkcijfers die vieren nog steeds hoogtij en je vraagt je eigen af, waarom toch die boeren? Wat is er toch zo bijzonder aan ons soort mensen? Want we worden eruit gelicht, want ze hadden natuurlijk ook vissers kunnen nemen, of boekhouders, of ambtenaren, nee, het zijn boeren geworden. En dan moeten we eigen afvragen of we daar nou zo blij mee moeten zijn. Je zou kunnen zeggen, ja, het is toch mooi, je krijgt een mooie hoop met publiciteit over de boerderij en over het boerenleven en wat er niet allemaal niet mee omheen hangt en bij komt kijken. Maar dat is maar betrekkelijk, want als je het programma goed ziet, dan gaat het eigenlijk maar om één ding. Hoe krijgen ze het zo wijd dat die boer, hè, een van die vrouwen die bij hem komt, gaat uitkiezen om bij hem te blijven en dan zogenaamd in een roze wolk in de liefde op te lossen. Maar dat is niet zo natuurlijk. Het is allemaal opgezet pandoer. En 3 miljoen mensen, misschien vanavond wel 4 miljoen mensen, die gaan zitten kijken hoe dat allemaal afloopt. En van de boeren, ja, wat weten ze daar eigenlijk van? Je moet er niet al, als je nou die Deense, die boer die daar in Denemarken zit, hij komt eigenlijk hier uit West-Brabant. Het is een aardige vent, maar is dat nou een representatieve boer? Is dat nou iets waar we blij mee moeten zijn? Dat dat nou de vertegenwoordiger is van de boeren. Hè? Ja, het is ook een echte boer mee, ja, in alle zins des woords. Goeie vent, zonder meer. Maar goed, je moet toch eigen, als moderne boer moeten wij toch afvragen, ja, wat moeten we ermee? Maar goed, het is een mooi programma en dat brengt ons dan gelijkertijd op het idee van een boer die zoekt een probeervrouw. Maar zo zou het ook kunnen zeggen, hè? Een probeervrouw. Want ja, je kunt al wel in zo'n korte periode van dat boer zoekt vrouw denken, nou, ik heb een vrouw gevonden. Ik heb er eentje in, ja, want je ziet dat in een aantal afleveringen, dan zou daar de liefde uit moeten ontstaan. Dan zou dan een boer mee moeten trouwen en moeten blijven en dan zou er van alles zijn. Nee, het is een probeervrouw. En eigenlijk is het programma zoals het nou is natuurlijk een beetje afgezaagd. Het zou veel spannender kunnen worden als je aan de KRO zou zeggen, als ze dat overeen konden brengen natuurlijk met de geloofsovertuiging en dat de paus het goed zou vinden, dat ze zouden zeggen, weet wat, die boer, die mag nou eens proberen met 3 vrouwen. En vooruit dan met 2. Hij mag 3 naar huis sturen, maar dan moet hij het volhouden met 2 vrouwen. En niet zomaar een paar dagen of een halve week. Nee, je zou ze moeten zeggen, die vrouwen moeten het er ook mee eens zijn. En dan ga je eens lekker een half jaar met 2 vrouwen verder. En eens kijken hoe dat bevalt. En eens kijken hoe dat die vrouwen bevalt. Want ja, dan zou het pas een spannend programma worden. En dan niet alleen natuurlijk maar bij koffie drinken en koffieleuten en een beetje in de stal rommelen. Maar dan zouden we ook nog wat verder moeten gaan. Dan zouden we ook nog, hè, iets achter de slaapkamerdeur moeten mogen zien. Niet al te veel, geen allemaal Big Brother ongeveer. Hè. Dan zou het een spannend verhaal worden. Maar ja, dat is natuurlijk, dat gaat daar weer net niet op bij de KRO. En de vraag is of dat die vrouwen zou willen. Maar neem nou die in Tanzania aan. Die daar in Kenia, of in Tanzania, daar rond de Kilimanjaro, die grote vent, je kent hem wel. Die boer die daar alleen nog zit te koekeloeren tussen al die mensen die daar, al die zwarte mensen die daar wonen, al die Tanzanianen, die maar geen vrouw kan vinden. En nou 2 vrouwtjes over en gouden en daarmee dolt en rolt.
Die zou nou eens dus blitz maken in Tanzania. Dat kunnen we nu vast en zeker vertellen. Dat hij nou met die twee vrouwen verder zou gaan. Want dat is daar heel gewoon. Er is daar helemaal niks bijzonders. Hij zou de blitz maken. Hij zou dan eens een keer een kerel zijn. Waar we zeggen, kijk, Angalia, Ibuana, Huyu, Amepata, Bibi Wawili. Kijk eens, die boer daar, die heeft twee vrouwen. Ah, Zulisana, hè. Dat zouden ze dan zeggen, maar ja, dat is dan ook weer niet. Dat gaat dan ook weer niet, maar dat zou de kijkcijfers opjagen. Niet tot 3 miljoen of 4 miljoen, maar zelfs tot misschien wel 5 miljoen. Dus Caro, je kunt er nog meer uit persen. Je kunt nog meer uit die boeren persen dan wat je er tot nog toe uitperst. Ik zou zeggen, probeer het eens. En ja, dan voor die boeren zelf. Een probeervrouw, wat is er nou mooier dan een probeervrouw? Een testvrouw, dat je kunt zeggen na een tijdje. We kunnen natuurlijk ook met verkering doen, hè? Maar ja, verkering en vrijerij, dat is weer wat anders. Maar een probeervrouw, wat je zegt, nou, die gaan we eens uitproberen, zoals je bijvoorbeeld een auto uit de garage meeneemt, doet er eens een testritje mee en kijk eens hoe het bevalt, want dan kun je er misschien mee verder. Want het gaat natuurlijk om de kwaliteit. Want je kunt natuurlijk wel verliefd zijn op zo'n moment en dat voor de camera mooi speulen. Maar het gaat erom, wat heb je eraan als boer? Wat heb je nou als boer aan zo'n vrouw? Wat brengen ze mee, zouden wij zeggen destijds in West-Brabant. Wat brengen ze mee? Want kijk, de tijd is nog niet zo heel lang achter ons. Dat jonge boeren en jonge boerinnen op feestjes en alles en nog wat naar elkaar keken en van elkaar wisten wat ze waard waren, hè? Wat ze in de portemonnee hadden. Dan wisten, kijk, de dieren hebben zoveel land en de dieren hebben zoveel koeien en de dieren, ja, die gaan nog uitbreiden, die zijn de stal is nog groter en in de akkerbouw zeggen ze, daar hebben ze zoveel mendeuren. Want hoe meer mendeuren dat je in een schuur had, hoe meer graan dat erin kon en hoe meer land dat had. En dat je dan natuurlijk een mesje zou vinden als jonge boer, dan, en je zag er zo eentje zitten, dan waren ze natuurlijk eigenlijk dubbel geïnteresseerd. Want door goed te trouwen en een goede vrouw te zoeken, of omgekeerd, kon het bedrijf mooi vergroten. Maar ja, wat zien we nou bij deze boeren? Het zijn allemaal van die burgervrouwen. Hè? Wat heb je eraan? Ze brengen niks mee als een paard en een kat en een hond. Ja, wat moet er daar nou mee? En nog een hoop kapsones. En dan vooral, als je in het buitenland woont, als je boer bent in het buitenland, als Nederlandse boer, we hebben het al eens eerder gezegd, het zijn natuurlijk prullenmannen, het zijn eigenlijk, ja, ze zijn eigenlijk, je moet ze eigenlijk uitlachen, want als ze niet zelf een vrouw kunnen vinden en meedoen met zo'n programma, volgens mij worden ze betaald door de KRO, dat de KRO zegt, dat je nou meedoet, dat krijg je zoveel achter, hè, het over is, enzovoort, enzovoort. Want ja, je zou toch zelf in staat moeten zijn een vrouw te zoeken en dan eentje die wat meebrengt. Niet wat we nou allemaal zien, hè, want je krijgt er alleen maar gesodemieter mee op den duur. Ze willen terug naar huis, ze willen naar de moeder, ze willen naar de familie, en ze willen naar de vriendinnen. Allemaal niks. Ja, en dan moet je natuurlijk afvragen. Ze brengen dan ook nog niks mee op, dus het bedrijf wordt er niet groter door. En dan komt er nog verder. Ja, wat zijn nou die boeren zelf? Hè? Want daar weet ook niks van. Ze worden eigenlijk beoordeeld op de kop. Ja, want ze komen een keer op de televisie, maar zijn het ook goede boeren? Hè? Goede boeren in de zin des woords waarvan wij denken als boer, is het een goede boer? Wat staat er onderaan de streep aan het eind van het jaar? Wat deed hij verdiend? En hoe ziet zijn bedrijf eruit? En wat zijn zijn plannen die hij verder wil ondernemen? Hè? Dat weten we allemaal niet. Wat maken ze ervan? Hebben ze een goede boekhouding? Het zijn allemaal, daarom zie je dat zo'n programma eigenlijk niks voorstelt. En toch kijken er weer zoveel mensen naar. Naar een boer die een probeervrouw in huis heeft gehaald en daar dan een klein beetje mee, ja, een klein beetje mee verder gaat. En de boer, ja, hij wil ook geen kat in de zak kopen, hè. Want je weet allemaal wel, als je nou natuurlijk boer bent en je hebt al jaren een bedrijf in de familie en je wilt dat voortzetten, dan wil je ook wel weten of dat er natuurlijk nakomelingen komen. En er is een tijd geweest dat bijvoorbeeld in Groningen bij het beklemrecht, dat je toch eerst zeker moest weten of de vrouw die gat ook wel vruchtbaar was en of er ook wel nakomelingen zouden zijn. Nou, dat zien we allemaal niet, dat zien we later misschien. Daar hebben we een beetje geluk mee als het programma lang genoeg duurt. Is er een opvolger? Maar die vrouw zelf, niet alleen of ze natuurlijk een nageslacht kan leveren, maar ook of ze geen gat in de rand heeft. Kijk, een vrouw met een gat in de rand, ja, dan ben je op een boerderij natuurlijk gekloot. Want dan ben je zo afgebrand en dan zijn er zo geen boer meer. Dus je moet er ook goed op letten hoe ze omgaat met de centjes. En dat zou allemaal natuurlijk
in dat programma Boer zoekt vrouwen naar buiten moeten komen. Ze zouden ook eens met die camera naar dat huis van die vrouwen moeten gaan. En eens kijken hoe het eruit ziet. Misschien is het wel een grote bende binnen. Misschien schijten de katten wel gewoon ergens in de hoek van de kamer. Je weet het niet. Hè? Want we zien alleen maar bij die boer thuis. Maar ga nou eens een keer met die camera naar die vrouwen toe. En dan zouden nog eens kunnen ze hebben dat er een hoop van die boeren ontzettend schrikken van wat ze in huis hebben gehaald. Want dan zien ze pas werkelijk wat voor iemand dat het is. Dus ja, er zit nog heel wat uit te melken, Caro, in dat programma van jullie. Ja, we geven maar een advies, het kost niks. Maar ik zou zeggen, ga er eens mee aan de slag, hè. En ze gaat inderdaad, hoe is ze? Hoe is ze in de bedstee? Hè? Dat weet ook niet. Maar dat zullen misschien allemaal ook nog wel eens horen. Wat heeft ze allemaal achter de rug? Kortom, mannen en vrouwen. Het was zomaar een platje en wat over boer zoekt probeervrouw. En een probeervrouw, dan kunnen we aan de niet aan branden. Ook al zou ze gat in de raad hebben. Mannen en vrouwen, het is vandaag zondag 26 januari. Gisteren noodweer even, maar nog steeds hier bij ons in het zuiden. Geen vorst, terwijl vandaag, dat horen we net, in het noorden een dik pak sneeuw is gevallen. En nog valt. Maar goed, ik zou zeggen, geniet van de week. En het is vandaag een zondag, dus als je vanavond nog kijkt, bekijk dat programma dan eens een keer met andere ogen dan normaal. Want wij boeren weten wel hoe we daar eigenlijk doorheen moeten prikken. Want het is allemaal komedie. En dat zeiden ze vroeger, het is komedie. En ja, en van komedie kun je genieten als je overstaand maar elder houdt. Mannen en vrouwen, oudoe. En ja, tot volgende week.